Het simmerblomke. We zijn in Zwagerbos en we zijn op zoek naar de mem van Frans Kuipers. Ja, hij had zijn mem opgejoen omdat sinds hij het huis uit is, zij het extra moeilijk had. Ook omdat bij haar de ziekte kanker geconstateerd is. En ondanks alles steekt ze nog steeds voor iedereen klaar, voornamelijk voor hem en zijn zus. Dus hij vond dat wel een blomkeburg. We hebben daarom weer een heel mooi boeket meenam van Hildedas Bloemenboutique uit de Westerijn. Dus ja, we zullen even zien als ze thuis is en hoop je dat haar verrassen kennen. Familie Kuipers, nou dan zal dit het wezen. Er lijkt een heel mooi matje voor de deur. Ik zal even, ik hoor het hier zo aan te bellen. Een goeiedag. Ik denk dat ik op zoek ben naar jouw vrouw. Dat zou kennen, maar mijn vrouw komt net door de deur. Oké. Dat ken ik. Dat ken dat meer? Nou, dat ken wel. Je wist vast wat er een hoorn is. Ja. Nee, dat doen we niet. Nou, dan had jou dan dit blomke aan haar voorhandig willen, zo heel mooi was. Want iemand had haar opjong voor het simmerblomke. Omdat, ja, nou, je hebt natuurlijk een moeilijke periode. Ja. Wil je misschien zelf er wat over vertellen? Nou ja, mijn vrouw die volgt op het moment chemo. Ja, en dat is heel zwaar. Mijn vrouw heeft borstkanker. En dat is heel zwaar. Voor het hele gezin, dat is gewoon zo. Maar ja, ik mag wel zeggen, er zijn altijd wel mensen die mooie denken en dat doet je goed. En dat vindt mijn vrouw altijd wel mooi. En voor de kaart, nou ja, een bordblom, dat is altijd, ja, dat is wel mooi. Maar het is wel zo, ze wil net naar voren. Het valt er zelf in dreef. Ja, dat is wel te begrijpen natuurlijk. Dat is heel heftig. Dat is zeker weten, het valt net mooi. Nee. Heb je enig idee waar het kan wezen die haar opjong had voor dit blomke? Nou, ik zou het niet weten. Echt niet, ik zou het echt niet weten. Nee, je kent het dicht bij huis zie je. Een van de buren, denk ik dan. Een van de band. Een van de band? Dat weet ik niet. Geen idee, wie is uw dochter? Nee, Frans. Frans? Oh, dat is wel heel lief van hem. Ja, dat had je net verwacht, zo te zijn. Nee, zeker niet. Nee, maar hij heeft wel vaker van die aardige dingen, dus dat ik hier dat vind ik wel heel erg lief van hem. Dat zal mijn vrouw zeker waarderen. Ja, je zei ja, ondanks dat ze naar me thuis waren, steekt ze toch eigenlijk nog wel voor iedereen klaar, ook voor zijn zus. Ja, dus, dat is weer. Dat ze vier kennen, dan ja, zeker weten. Ja. Nou, je zei dat we het afsluiten een blanke, dus vandaar bij deze. Hoe handig ik hem aan jou? Nou, dankjewel. Ik vind het voor mijn vrouw dat is fantastisch. Dat is heel lief van ons. En mooi voor hem. Je brengt het. Wie brengt het inderdaad? Maar ja, uitname van Frans natuurlijk. Fantastisch, hartstikke mooi. En ik hoop dat het een liefste lachpuntje brengt in deze moeilijke tijd. Daar ben je er helemaal voor. Zeker weten. Wist ook iemand die wel een simmerblomke verzinnen? Jou het on u stroog. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het simmerblomke.